Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben weer het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. De 7 belangrijkste berichten van Curaçao. En daarna gaan we het ook nog hebben over wat meer duiding. Over de Universiteit van Curaçao gaan we het hebben. En we gaan het hebben over het sportproject Street Favela. Maar eerst het belangrijkste nieuws van Curaçao. Aqualectra actief in telecommunicatie. Dat was al langer aangekondigd, maar Aqualectra gaat nu ook een speler worden binnen de lokale telecommunicatiemarkt. Daartoe heeft Aqualectra Aquatel opgericht. Aqualectra wil zich vooral richten op mobiele telefonie. Maar wat bijzonder is, of in ieder geval belangrijk is in deze gang van Aqualectra naar de telecommunicatiewereld, is dat er een advies is gegeven door de Stichting Bureau Toezicht en Normering Overheidsentiteiten, een lange naam, SBTNO, waarin is aangegeven dat er geen bezwaren zijn tegen de stap van Aqualectra binnen de telecommunicatiewereld. Opnieuw stijging van het toerisme. Het CTB, het Curaçao Toerisme Bureau en niet CFT, zoals per ongeluk bij dit item hieronder staat, heeft aangegeven dat er 13% meer toeristen naar Curaçao zijn gekomen in vergelijking met maart 2022. Toen kwamen er zo'n 40.000, nu bijna 45.000 toeristen. Daarvan kwamen bijna 20.000 uit Europa, vooral Nederland. Er kwamen zo'n 15.000 toeristen uit Amerika en 6.000 uit het Caribisch gebied. Gemiddeld verbleven ze meer dan 8 nachten op Curaçao. 9 Arubaanse gevangenen overgebracht. Gisteren zijn er 9 Arubaanse gevangenen die vastzaten in de correctionele instituut Aruba, de KIA. Die zijn naar Curaçao overgebracht om hier te blijven zolang er verbouwingen gaande zijn in Europa. In Aruba, sorry. De gevangenen zijn overgebracht met een schip van de kustwacht en ze blijven hier dus tot de verbouwingen zijn afgerond. Het is niet de eerste keer dat er binnen de Caribische landen van het Koninkrijk samen wordt gewerkt op het gebied van gevangenen. Druk voor ouders is enorm. Het was al eerder uit een onderzoek naar voren gekomen, maar nu heeft de Universiteit van Curaçao ook de cijfers bekendgemaakt van een onderzoek dat is gehouden naar de belasting voor ouders die kinderen hebben op het funderend onderwijs. Die belasting, die druk is heel groot. Dat zegt Odette van Brumme-Girigori. Er zijn 1150 ouders ondervraagd en daaruit blijkt dat bij meer dan 50% hun kinderen gemiddeld 12 uur of meer aan professionele huiswerkbegeleiding krijgen. Ouders betalen 300 gulden per maand en zijn daarnaast bezig ruim 2 uur per dag met het begeleiden van hun kinderen. Enorme cijfers, dadelijk wat meer door middel van een interview met Odette van Brumme-Girigori. CPA gaat motor van de Pontjesbrug vervangen. De dieselmotoren van de karakteristieke Pontjesbrug zullen worden vervangen door de elektrische motoren. Dat levert minder onderhoud, minder onderhoudskosten en beter voor het milieu, zo heeft CPA laten weten. De hele traject om de motoren te vervangen zal binnen 2 jaar moeten zijn afgerond. Illegale onderbroeken in beslag genomen. Een enorme partij van 15.000 onderbroeken, nepproducten van Calvin Klein, zijn gisteren in de Free Zone in beslag genomen. Volgens de douane heeft het een verkoopwaarde van 900.000 gulden. Het is niet eerder voorgekomen dat er zoveel nepproducten van Calvin Klein in het Caribisch gebied in beslag zijn genomen. De douane doet verder onderzoek waar de onderbroeken vandaan zijn gekomen. Grote hoeveelheid drugs op Aruba is er een enorme partij drugs gisteren binnengekomen bij de marinekazerne. De drugs die zijn afkomstig van een internationale operatie van drugsbestrijdingsorganisaties. De drugs zijn voorlopig naar Aruba gebracht en zoals u op de beelden ziet gaat het om grote hoeveelheden drugs. Later volgt er meer over de vangst van deze drugs, zo moet ik het zeggen. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even naar de reclame en daarna hebben we meer interviews voor u. Ready for some delicioso combos? KFC has some finger
finger-licking good ones. Check us aqui. Chicken salad, biscuit, butter e água Dasani, of soft drink de 6 ounces para just $9.25. Got company? Go for this delicioso combo. 4 pita galinha, 4 chicken strips, 2 mashed potatoes for only $33.50. KFC's delicioso combos are finger-licking good. Het is een groot onderzoek en er zijn heel veel reacties op gekomen. Het resultaat is dat de ouderbelasting wegens schoolwerk extreem hoog is op Curaçao. We hebben het er eerder al, mevrouw Odette van Brummen-Kirigori, over gesproken. Nu geeft ze aan wat precies de uitslagen zijn van het onderzoek. Dat onderzoek is inmiddels aan de minister van Onderwijs, Sitré van Heijdorn, overhandigd. Die zal het binnenkort met het parlement bespreken. Maar in ieder geval is het goed om te weten wat de resultaten tot nu toe zijn. En daarvoor hadden we een gesprek met Odette van Brummen-Kirigori. De belangrijkste resultaten zijn inderdaad dat er heel veel tijd, de ouders heel veel tijd kwijt zijn aan het begeleiden van hun kinderen met huiswerk of schoolactiviteiten. En het blijkt zelf dat men gemiddeld 12,8 uur bezig is. Ook al hebben de kinderen huiswerkbegeleiding. Per week. En als ze geen huiswerkbegeleiding hebben, is het zelf 18,2 uur per week. Dus dan kan je nagaan hoeveel tijd men kwijt is met het begeleiden van hun kinderen. Dus ze zijn veel tijd kwijt aan het begeleiden van de kinderen, maar zijn ze ook verder veel geld kwijt, bijvoorbeeld voor bijles? Ja, voor die huiswerkbegeleiding is men gemiddeld 291 gulden kwijt per maand. Maar er is wel een range tussen 0 en 1100 gulden per maand, per kind. Dus als je meerdere kinderen hebt, is het helemaal duur? Ja, dan is het vrij duur. En wat ook uit het onderzoek is gebleken, is dat de ouders rapporteren een hele hoge mate van stress. En ze geven ook aan, 1 op de 3 ouders, dat hun kinderen ook onder lijden. Dat ze zoveel huiswerk moeten doen, omdat ze ook geen ruimte hebben om sportactiviteiten uit te oefenen of leuke dingen te doen. En meer dan een kwart van de ouders geeft ook aan dat ze ook sinds die post-COVID-maatregelen, dat ze ook minder goed op de hoogte zijn van hoe het gaat met hun kinderen, waardoor het nog moeilijker is om hun kinderen bij te staan. De vraag is natuurlijk, wat kan er nu gedaan worden met dit onderzoek? Want de resultaten zijn bekend, maar wat zijn de aanbevelingen? Hierover spraken we ook met Odette van Brummen-Kirigori. U weet dat op dit moment de minister het rapport bestudeert en van plan is het met het parlement te bespreken. Ouders staan eigenlijk voor een gedwongen feit en volgens Odette van Brummen-Kirigori kan de onderwijswereld, als ze willen, daadwerkelijk enkele veranderingen doorvoeren. Daarover zegt ze het volgende. We hebben een aantal hele concrete aanbevelingen gegeven. Ten eerste hebben we gezegd van kijk even heel kritisch naar het curriculum. Waarom is het nodig dat er zoveel tijd wordt besteed aan huiswerk? Is allemaal relevant? Zijn alle vakken even relevant? Men moet ook kijken naar de toetsen. Er wordt heel veel getoetst gedurende de dag. Dus de docent is heel veel tijd kwijt aan het toetsen en nakijken. Wat weer ten koste gaat van lesgeven. Ja. En dan schuift dat weer op naar de middaggedeelte. Ten tweede hebben we ook aangegeven, het is ook belangrijk dat de ouders meer ondersteuning krijgen vanuit de scholen. Dus dan kan je denken aan een aantal of een gedeelte van de huiswerk op school doen. Ja. Ondersteund door stagiaires, door onderwijsassistenten. Men kan ook denken aan antwoordmodellen. Dus dat de ouders een beetje kunnen helpen met het juist onderweg helpen met de juiste antwoorden. En men kan ook denken dat de overheid ouders die minder financieel krachtig zijn, dat die hun ook kan ondersteunen met het betalen van huiswerkbegeleiding aan de hand van subsidies. Dus ligt veel in de hand van de scholen ook om te veranderen? Zeker weten. En er zijn heel veel zaken die ook quick win zijn. Ze kunnen ook een beetje meer aandacht besteden ook om de kinderen te leren om zelfregulerend te leren. Dat betekent dat je niet leert om te leren, maar je leert ook omdat je plezier hebt. Maar je moet ook beseffen van het moet wel relevant zijn. Dus daar moet ook een omslag komen van dat de leerling ook begrijpt van dit is nuttig. Het heeft een toegevoegde waarde dat ik daarmee bezig ben. Mooi, dat zijn de aanbevelingen. Dan gaan we over naar een ander mooi project, ook met jongeren, maar op een heel ander gebied. Jongeren helpen door middel van straatvoetbal om zichzelf verder te ontwikkelen. Dat is het doel van de stichting Street Favela, die bijna 10 jaar actief is op Curaçao. Elk jaar wordt een groep jongeren onder handen genomen en die worden onder meer begeleid in het naar buiten treden, in het ontwikkelen van zichzelf, in het praten over zichzelf. Zoals er afgelopen zaterdag een storytelling event waarbij de jongeren van Favela Street hun eigen verhaal aan vrienden en familie in het openbaar vertelden. Dat gebeurde in Zambiel bij Bam Bam Tech Sportzone.
Mooi initiatief. We spraken met Ciarella Lewis. Zij is van Stichting Favela Street en ze legt uit wat precies het doel is van dit project. Het is een persoonlijk ontwikkelingsprogramma voor jongeren op Curaçao die straatvoetbal gebruikt als middel. Dus we leren de jongeren om sportevenementen te organiseren in hun eigen wijk voor hun eigen leeftijdsgenoten. En we leren ze ook om storytelling, dus hun verhaal via storytelling te delen. En dat voetballen is zeg maar een middel om ze te helpen bij zich verder ontwikkelen? Ook, en ja, sport brengt samen, sport kan je als middel inzetten voor zoveel. Dus, en dit zijn de jongeren die straatvoetbal heel erg van straatvoetbal houden. Goed zo. Jullie bestaan bijna 10 jaar, 2014 is het opgericht. Elk jaar worden tientallen jongeren geholpen. Hoe groot is de groep nu? De groep is ongeveer 40 jongeren groot. Een aantal jongeren hebben vorig seizoen meegedaan, dat was net voor corona. Die jongeren zijn doorgegaan als junior trainers. En het nieuwe seizoen, seizoen 2, waar we nu in zitten, hebben we ongeveer 28 jongeren. En er was afgelopen weekend een storytelling weekend. Hè? Dan presenteren ze hun eigen verhalen. Hoe ging dat? Ja, dat ging hartstikke goed op zaterdag. Afgelopen zaterdag in Sambiel bij Bam Bam Tech Sports Zone hebben ze hun verhaal gedeeld. En dat is eigenlijk gewoon van wat ze tegenkomen. Wat zijn hun dromen, wat zijn hun, waar ze tegenaan lopen, maar ook hun overwinningen in een mooi verhaal samengevat. Deze groep is nog een paar maanden bezig. Dan volgt zeg maar de grote afsluiting. Wanneer vindt dat plaats? De afsluiting vindt plaats in het weekend van 21 juli, dus in de zomervakantie. En dan gaan we met een heel groot voetbaltoernooi afsluiten en storytelling. We zullen in de toekomst nog zeker meer aandacht aan besteden. Ook belangrijk, eind deze week zullen er 15.000 leerlingen van scholen gratis sporten. Dit allemaal ter ere van Koningsdag. Daarover hebben we morgen een interview met Mavis Albertina. Ik zie u morgen hopelijk ook weer terug. Een hele fijne dag, het allerbeste en tot ziens. Dag.